Zeg eens wat tegen de supporters. Ja! Die heeft echt behoefte aan enige begeleiding. Yep, dit gebeurde dus gisteravond. Uiteindelijk toch nog naar die fucking kooi, man. Dit slaat helemaal nergens op. Eindelijk is hij toch nog van mij, jongen. Yes. Eerder dit jaar had ik al midkruid gepackt toen ik niet aan het opnemen was. Dat is echt die YouTube-vloek. Als je niet opneemt als YouTuber met je packs, dan krijg je altijd wat goeds. Maar weet je wat het is? Dan heb ik gewoon de hele dag achter die computer gezeten om te editen. Om die video net op tijd af te krijgen. Ik doe het trouwens niet expres voor de mensen die dat denken. In het begin kreeg ik nog wel eens comments om 8 uur. Gewoon mat, het wordt wel laat. Nu krijg ik om 11:30 geen enkele comment meer van mensen die je zorgen maken of de video wel of niet komt. Maar ja, dan heb je dat gewoon de hele dag gedaan met je kop achter die computer gezeten. Dan wil je even ontspannen. En dan ga je achter je computer zitten om... Goed, ik heb ook echt 14 van die player picks en het is gewoon heel slecht. En ineens staat die Ronaldo ertussen. Goed, we hebben hem in ieder geval binnen. Daar is hij hoor. Ik vind deze Dynamic Immix een beetje... Een beetje leem. Hij ziet er een beetje uit als een halve garen of zo. Het lijkt alsof hij iets aan het schreeuwen is. Wat zou het zijn? Als je goed kijkt, kun je het volgens mij gewoon zien. Hij schreeuwt volgens mij... Weten we daar wat over zien, schat? Goed zo, prima. Ik weet niet waar dit vandaan komt. Maar ik denk dat ik dat vanaf nu in elke video ga roepen. Trouwens, mensen, abonneren! Abonneren! Ik heb Team of the Season Ronaldo voor jullie gepikt. Je moet nu wel abonneren. Dit is pas de derde keer in FIFA history dat ik Ronaldo heb gepikt. De eerste keer. Kijk dan! No fucking nonsense! Die kennen jullie ondertussen wel de tweede keer ook. Nee, mensen, ik ben even aan met Essie en Essie is hier ook. Nou, dit is dus de derde keer. Nog nooit een blauwe Ronaldo gepakt in al die jaren. En rondom hem gaan we gewoon echt een meta-team maken. En het mooie is, ik heb op een of andere manier meer dan 4 miljoen coins. Ik zeg al meer, maar het is minder. Maar dat komt omdat ik nog eens van mijn speler aan het verkopen ben. Hier, die Yashin, die verkoopt op een of andere manier niet. Ja, pleurtiefstraal aan eind op weg. Om te beginnen hebben we een maatje nodig in de spits. En dat kan niemand minder zijn dan vers uitgekomen. La Cookie! Zijn stats zijn natuurlijk echt bizar. Kijk dan! Maar waarschijnlijk beweegt hij nog steeds als een lijnbus of zo. Iemand die goed kan linken met beide heren en echt een beast is op het middenveld is niemand minder dan, daar is hij! Gotcha! In voorgaande jaren altijd een van mijn favoriete spelers op het middenveld. En dan hebben we nog één aanvaller nodig om het team compleet te maken en dat is... Yup, een Prime Icon Moments Puskas met 99 shooting. Dus dat we daar geen zieke goals mee kunnen gaan maken. Ik weet niet of mijn voorhoede nu in verhouding staat bij mijn achterhoede. Maar ik heb wel een Mbabu en Lacroix. Hij is dus vrouwelijk blijkbaar, het is een la. Wat betekent qua? Kruis. Dus eigenlijk heeft... Heeft hij een kutje? Ik heb helemaal geen kutje. Nou, mensen die hem gebruiken in ieder geval wel. De vraag is alleen nog wel. Is deze weekend league nog te redden? Ik heb nog 3 wedstrijden en ik heb 1 win. Nou, Ronnie, voor de eerste keer aan de bal. Ik ben zo blij dat... Ik had nooit verwacht dat het nog echt zou lukken. Oh, om in deze FIFA met een blauwe Ronnie te spelen. Ja, ik heb laatst bij Roel op zijn kanaal ook ermee gespeeld. Nou, toen liet ik al even iets van mijn klasse zien natuurlijk, het geitje. Oh, ik heb helemaal verneukt. Toch niet! Mooi. Normaal 3. Ik kom bijna achter. Ik heb het idee dat tegen... Dit kan toch niet? Ik heb het idee dat ik echt tegen de allerslechtste mensen kom die je maar tegenkomen. Ik ga 1 om 26 en ik sta 1-0 achter. Oh my sweet lord, Ronaldo. Dit gaat zo simpel, jongen. Hey, hallo. Kijk dan. Maar dit... Kijk, maar dit slaat nergens op. Scoort die Ratja ook nog. Oh, wat een panisch rotspel, zeg. Zo wispelturig. Nou, het wordt even tijd om korter met deze gast te maken. Het heeft veel te lang geduurd, dit eigenlijk. Puskas, uppatee. Nainggolan. Hey, Ronnie. Oh, toch niet. En dan Ronnie kan gewoon schieten. Boom, het is zo simpel als je aan het tryharden bent. Au, kutje. Hets. Oh, Ronaldo. Hatsee, hey, beam, boom, daar is hij met de derde. Zo simpel is dat, jongen. Ja, ik moet zeggen, dit soort potjes zijn eigenlijk te simpel. Je ziet het niet eens terug in de score, maar... Come on, boys, bronze 2. Je moet iedereen over, Tillits, hè? Hè? Nee. Ja, dit is het niveau, mensen, waar we in balans zijn. 2 om 6... Ah, oké, okay. Goed, we staan key. 2 om 26 taferelen. Ronaldo, wow, wat is dit toch simpel eigenlijk tegen deze mensen spelen. Nou... Wie mag er scoren? Ronaldo of Lukaku? Je moet wel... Ronaldo wil helemaal niet scoren. Die bleef helemaal niet onside, laten we zeggen. Normaal gesproken had hij zeker niet gejuicht als hij me hier niet breed gelegd kreeg. Ja, wat is dit nou? Wat vertel je me nu? Dit is... Wat trappen ze hierin? Het is echt een triest voor woorden eigenlijk. Oh, oh, let's go, jongen! Wat een goal hier van Ronaldo! Ik schoot ook niet met rondje, want met rondje doet hij dit niet. Het is eigenlijk een paas. Oh,
Let's go, jongen. Team of the season, Ronnie. Deed met vierkantje, met paas. Dat is echt een trucje van vroeger. Besef, ja, boomer verteld. In FIFA 10, lopjes waren niet zo goed. Maar lopjes met vierkantje, als je dan recht op de keeper afging, die ging er altijd in. Altijd. Zelfs als de keeper gewoon op zijn lijn stond. Maar dat is FIFA 10 tijden. Dat is echt boomer verteld. Maar goed, ik denk, ik moet het wel even verteld hebben aan jullie natuurlijk. Want anders, hoppa, hey. Zo, hallo, gaat dit er dan in, jongen? Die Lukaku, je kan zeggen wat je wil, maar die is wel vrij rap, hoor, als die helemaal weg is. Oké, doei. Tot strakjes. Tot strakjes. Zo, hallo. Ah, deze drie potjes die ik nog moest inhalen van de Weekend League om het compleet te maken, die zijn wel echt iets te simpel. Ja, goed. Brons, Eden is in ieder geval binnen. Dat betekent wel het einde van de Weekend League, want ik heb geen potjes meer. En laten we even in wat serieuze wedstrijden deze spelers gaan testen, want dit sloeg natuurlijk helemaal nergens op. Oké, tijd om even wat te laten zien in divisie 1. Fucking bizar. Oké, een Babu geeft een voorzet op Nainggolan. Die kan dat dus ook keihard koppen. En mijn keeper gaat er gewoon bij liggen. Team of the season, Neuer. En Kimi loopt even door de reclameboring heen. Puskas. Die heeft wel de shooting. En die heeft ook de actie in huis. Come op, lekker jongen. 99 shooting voor je daar. Ga je met een Babu ook doen? Oh, gaaf man. Zien we daar Ronaldo de diepte in gaan. Zien we daar Lukaku zoeken. Die moet naar links. En dat doet hij ook. En die schiet hem in de korte hoek. Wat een pegel. Ken je dat fragment bij Andy in de auto? Foto's van die man, van die kinderen. Nee. Ja, dan loop ik daar. Die wel, hè? Ja, tuurlijk. En niet die. Die is geniaal. Maar dat hij dan, dat Andy zegt tegen Lukaku dat hij driebenig is. En dat vindt hij dan echt niet leuk. Driebenig, zeggen ze. Ja. Ik zou zeggen twee benen. Verder vind ik Andy wel een legend hoor, maar ja. Aan de clip. Mensen met een grote lul zijn altijd zo bescheiden. Mark, Lukaku, dat verklaart ook het gedrag van Kingeler. Ah, waarom deed het ook gewoon weer precies? Want de keeper had namelijk al de bal. Lacroix. Lacroix. Ik wil graag 2 kilo. Lacroix. Waarom duurt het me vaak zo lang om dit soort grappen te maken? Ik weet niet, ik ben niet scherp in mensen. Ik loop aan het einde van de maand. Ik heb rood met 2 kilo. Lacroix. Hij kijkt heel duidelijk naar rechts. Gaat hij hem ook daadwerkelijk naar rechts in de kruising planten? Ja, hij denkt dat ik echt een oen ben of zo. Een oen. Oh, yo! Hij schiet er gewoon in 1 keer in, jongen. Puskas, wat een kerel is dat, ze. Holy shit. Ik heb dit zo vaak geprobeerd. Gol Atlético, zeg, zie je het dan zeggen. Daar is hij al het hele seizoen mee bezig om een goal Olympico te maken. Zelfs met keepers die buiten de 5 liepen, never gingen ze erin. En hij rampte er nog in, die Puskas, jongen. Oh, dat doet me echt denken aan Koen. De enige die dit kan is de goat, Koen. Nou, zal ik wel iets heel stoms vragen, maar... Wie is Koen? Oh, oh my god. Dit kan niet. Ja, dit kan echt niet. Maar ik ben helaas nog geen miljonair, dat dan niet. Maar is in ieder geval 1 ding wat we allebei bereikt hebben in ons leven. Hey, Dreddy! Wat zit je nou aan te zeggen? Ik heb een corner gescoord in 1 keer. Oh! Net als jij. Puskas Award. Waarom zo leuk was dat weer niet, hoor. Nu weet ik het zeker. Wist je dus dat je staande gehouden kan worden door de Marseille? Ben je staande gehouden door de Marseille? Was je weer aan het bellen en tegelijk? Was je porno aan het kijken in de auto? 350 euro. Nee. Ja, 100 euro verhoogd. Ja, de laatste keer dat je deed was normaal 250. 250. What the fuck, joh. Wat een triso. Zo. Zo. Ik reed langs en daar op mijn telefoon zelf. Ja. Zij kwam achter mij en geeft me groot licht. Dus ik denk van ze geven me een waarschuwing. Van ja. Doen, weet je. Ja. Ze komen naast mij, ik doe even zo. Ik steek mijn hand op van sorry. Op een gegeven moment komen ze voor me rijden, politie volgen. Ik zo, politie. Dus ik wegrijden, want het is geen politie. Dat ik nee, en toen? Waarom stok in mijn nek? Volgens mij kenden ze me ook. Ja. Wat moeten we doen? Je rijdt langs ons op je telefoon. Het is ook niet slim natuurlijk, ja. Die Nainggolan blijft ook maar scoren. Het wordt nog 4-3 hier, hoor. Dat is Ribéry trouwens. Kom er nou eens mee. Die Mbabu, die speel je ook niet zomaar voorbij. In het echt, Ronaldo geen probleem met Mbabu, maar in deze kutgame... Ja, ik speel natuurlijk ook met een verdediger minder. Ja, dan gaat hij natuurlijk ook scoren ook. Dat is ook helemaal niet slim. Nou, het eindigt 4-4. Ik had wel echt weinig schoten, moet ik zeggen. Maar ik heb ook de hele wedstrijd met een verdediger minder gespeeld. Misschien was dat ook niet handig. Ik vind het echt een leuk team. Stel, je hebt zulke dure spelers en je vindt het geen leuk team. Dat zou wel heel triest zijn. Ik vraag me wel af hoe dit er ooit in is gegaan. Die keeper deed gewoon niks of zo. Nee, het deed gewoon niks. Hij knalt er gewoon in, jongen. In ieder geval, mensen, bedankt voor het kijken. Abonneer op dit kanaal. Dan ben je er morgen weer bij voor een nieuwe video. Dat zou heel erg leuk zijn. Jack meme, incoming. Misschien wel niet, misschien wel. Ik weet. Godverdomme! In mijn kont gesnijpt. Een dikke paal in mijn reet.